Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het nieuws van zaterdag 23 december. Het dierenasiel in Terneuzen zit dit jaar voller met katten dan voorgaande jaren. Maar ze kunnen niet worden geplaatst. Sterker nog, de kattenafdeling is tijdelijk gesloten. Dat komt omdat er een redelijk zware uitbraak van niesziekte is. Waarbij ze elkaar kunnen aansteken door te niezen. Het is geen hele zware ziekte, maar het is heel vervelend. En dus ook heel besmettelijk. De ziekte kan zowel van kat op kat als mens op kat worden overgedragen. En dat is in sneltreinvaart gegaan. Waarschijnlijk is het hier begonnen door een kat die hier als zwerver binnengebracht is, die niesziekte had. En zo kan je heel snel, en zeker als het zo vol zit, kan je heel snel een verspreiding krijgen. Om verdere verspreiding te voorkomen worden de zieke katten van de gezonde gescheiden gehouden. Ze worden behandeld en ingeënt in quarantaine totdat ze weer genezen zijn. We hopen over een week of 2, 3, maar het zal wel 3 worden, weer terug open te kunnen. Dus zeg maar half januari hopen we weer open te kunnen voor het plaatsen van katten. Tot die tijd worden zwerfkatten nog wel opgenomen. De hondenafdeling blijft ook gewoon open. Een chocoladeletter voor kerst? Wel voor deze Engelse klant. Ze laat ze speciaal in kerstuitvoering maken. Ja, het is een beetje anders. We hebben het niet in Engeland. En daarom is het zo mooi. De letters liggen straks onder de Engelse kerstboom. Deze is voor Anthony. Deze is voor Tiffany, zijn vriendin. Dit is voor Mark en dit is voor zijn vriendin Amelia. Het is voor de kerst. Dat... En het is een beetje Nederlands, dus wij willen een beetje inburgen. Ze was een paar jaar geleden de eerste die hier kerstletters bestelde. En dat heeft iets in gang gezet. Inmiddels bestellen steeds meer klanten chocoladeletters voor kerstmis. Uiteindelijk is dat gegroeid tot dit jaar hebben we er 150 gemaakt. Het is eigenlijk best wel moeilijk te verklaren, want we adverteren er niet mee. En het is toch mond op mond of zien. En ik post wel eens op mijn social, maar dat is ook alweer even geleden. Helemaal vanzelf dat daar vraag naar ontstaat. Organische groei van kerstletters, zo kan je het noemen, ja. En ook de rest van Zeeland stevend af op kerst, zag verslaggever Carmen Wisse, die vandaag de provincie inging om de sfeer te proeven. Ik ben nu op dit moment in Axel bij boulangerie François. Echt de vraag van mevrouw Lucasse of ik stollen wou maken voor ALS. Je kijkt hoeveel. Ik zie 16 keer 2 stollen. Hoeveel zijn het er dan? Dan moet ik even heel snel rekenen. Dat lukt nou honderden? Niet. Nog net niet. Lekker. Echt niet vooruit. Het is op plastic, schaatsen. Wat gaat u allemaal doen met kerst? Ik denk zaklopen en koekhappen. Dat is een grapje. Ja, dat is een grapje. Nee, wat is volgens u dan die echte kerstgedachte? Ik denk toch wel het samen zijn en vrede voor zover mogelijk. Ja. Op het ogenblik is het niet echt vrede, maar we proberen het toch. Hè. Vrede te houden onder elkaar. Of schoon het ook wel eens moeilijk is. Nee? De kersttop 30, nummer 1. En in de kersttop 30 van Omroep Zeeland stond Chris Rea met Driving Home for Christmas opnieuw op de eerste plek. Oh, I can't wait to see those faces. Voetbaltrainer Rogier Veenstra, afkomstig uit Middelburg, ziet grote uitdagingen bij zijn nieuwe club Kloetingen. Afgelopen week werd de komst van Veenstra bekendgemaakt. Hij is de komende 2 seizoenen actief bij de club. Als opvolger van Juliaan van Poelje, die stopt na dit seizoen. Veenstra heeft er zin in, maar wil realistisch blijven over de ambities. Ze hebben, vind ik, een redelijk elftal. Alleen ja, de uitdagingen zijn groot. Het is niet zo dat ze nu al met zekerheid kunnen zeggen dat ze volgend jaar die derde divisie spelen. Dus ze moeten nog aan de bak na de winterstop. En op basis daarvan gaan we wel kijken of we verder kunnen. Of we hoger kunnen eindigen dan misschien dit seizoen. Maar ik denk dat we wel realistisch moeten blijven. Veenstra kwam als speler kort uit voor Kloetingen. Was er ook jeugdtrainer. En nu laat hij het profvoetbal achter zich. Want hij stopt als hoofd jeugdopleiding bij Excelsior. Hij wil liever op het veld staan. Voor Kloetingen de kans om Veenstra te strikken.
betrokkenheid bij de vereniging, ervaring op het niveau en zelfs nog hoger. Ja, en natuurlijk ook gewend om met een jeugdopleiding bezig te zijn. Dus ja, dan heb je bepaalde wensen en als dat dan allemaal ingevuld wordt, dan kan je alleen maar heel tevreden zijn. De 36-jarige Veenstra ziet genoeg doelen om mee aan de slag te gaan, zonder te hoog van de toren te blazen over sportieve doelstellingen. Maar gewoon het ontwikkelen van spelers, een bepaalde speelwijze in deze ploeg krijgen, misschien links en rechts wat versterkingen erbij. Ja, die ontwikkeling en het werk waar ik dan verantwoordelijk voor ben, ja, daar heb ik heel veel zin in en daar zit dus ook een beetje die ambitie. Vanaf komende zomer dus zit Veenstra op de bank bij Kloetingen. Rond een krachtig hoge drukgebied net ten westen van Portugal werd vandaag een stevige westenwind in stand gehouden. Er stond een windkracht 6. We begonnen met veel bewolking, maar het bleef wel droog. En de zon heeft zich later in de middag ook nog wel even laten zien. Dit was bijvoorbeeld in Sas van Gent. Vanavond en vannacht wordt het weer bewolkt en vanuit het westen volgt er regen. De temperaturen zakken niet, maar blijven schommelen rond 10 à 11 graden. En morgen krijgen we ook nu en dan regen. Het blijft boterzacht met 12 graden en het waait krachtig tot soms hard vlak aan zee. En dat is windkracht 6 à 7 uit het west-zuidwesten. Op eerste kerstdag krijgen we ook perioden met regen. Het wordt dan 11 graden. Op tweede kerstdag blijft het grotendeels droog, schijnt de zon en wordt het eindelijk wat rustiger met een matige wind bij 9 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en op onze website omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond en misschien wel tot zometeen bij Zeeland de Week.